Ik sta hier aan de Maas, ter gelegenheid van Prinsjesdag. De Maas die nu rustig stroomt. Maar dat was in juli wel anders. Heftige regenval, lokale overstromingen, hoogwater op de Maas. We zijn met ons neus op de feiten gedrukt. De weersextremen zullen toenemen. Nat wordt natter, droog wordt droger en heet wordt heter. En daarom moeten we met grote urgentie doorgaan met het Delta-programma. Rijk en regio, waterschappen, provincies, gemeenten, iedereen. En daarvoor is geld nodig. Geld in het Delta-fonds. Maar het fonds staat onder druk. En dat kunnen we niet hebben, want dat zou kunnen leiden tot vertragingen, minder ruimte voor innovatie en aanpassingen van de maatregelen. Dus ik doe een oproep aan het kabinet om eenmalig 800 miljoen toe te voegen aan het fonds. En voor de periode daarna 100 miljoen structureel per jaar. Nederland gaat op de schop. We moeten ontzettend veel woningen bouwen. En ik zeg, doe dat klimaatbestendig. Nog voordat je gaat tekenen, denk na over de locatiekeuze. En in elk geval, zorg voor voldoende waterberging op die locaties. Nederland is een delta die voor 60% kan overstromen vanuit de zee en de rivieren. En daarom hebben we dijken. En achter de dijken wonen 10 miljoen mensen. Ik ben blij aan te kunnen kondigen dat er een extra impuls wordt gegeven in dit Delta-programma voor zoet water. 800 miljoen van Rijk en Regio om te werken aan weerbaarheid tegen watertekort. Door water vast te houden in de bodem, door water te bergen. En het water van de rivieren slim te verdelen over ons land. We hebben ook ontzettend veel kennis nodig. En daarom is er een kennisprogramma Zeespiegelstijging die ook kijkt naar hoe het landijs smelt op Antarctica. En voor de rivieren stel ik voor een vergelijkbare aanpak. Het zijn de grensoverschrijdende rivieren, dat hebben we gezien in Limburg, die naar onze delta toekomen. En ook die kennis is nodig. En tenslotte doe ik een oproep aan iedereen. Het motto van het Delta-programma is alles op alles voor een veilige en leefbare delta. En de titel van het Delta-programma 2022 is iedere schop in de grond klimaatbestendig. Ik heb daar vertrouwen in.